Goedenavond, het is zaterdag 3 mei, het nieuws van vandaag in Zeeland. Het failliete Bax Music wordt overgenomen door de oprichter en oud-directeur Johanan Bax. Dat blijkt uit een e-mail van de curatoren aan het personeel die Omroep Zeeland in handen heeft gekregen. Het is opvallend omdat Johanan Bax begin dit jaar door de aandeelhouders, onder wie zijn broer en zijn schoonvader, zelf ontslagen werd. Bax Music is een van de grootste online muziekwinkels van Europa. Er werken 300 mensen. In de mail staat dat Johanan Bax hoopt 80% van het personeel aan het werk te houden. Wijnboer Johan van der Velde uit Drijschor heeft veel schade door reeën die zijn wijnranken aanvreten. De laatste keer dat dat hier getaxeerd is, was dat ruim €18.000. Dus dat gaat best wel om bedragen. Tot vorig jaar maart mocht de wijnboer de dieren afschieten. Maar natuurorganisaties maakten bij de rechter bezwaar tegen de afschotvergunningen die de provincie Zeeland hiervoor verleende. Met succes, want sindsdien mag afschot van reeën alleen plaatsvinden als andere maatregelen falen. Voor het afschieten van reeën wordt er geëist op dit moment dat je hekken van minimaal 1,80 meter rond je boomgaard of rond je wijngaard in ons geval moet zetten. En 8 flitslampen per hectare die dan 's nachts natuurlijk flitsen. Voor Van der Velde zouden zo'n hek en de lampen neerkomen op een investering van €130.000. Liever heeft hij dat de provincie actie onderneemt. Dat ze op zijn minst met een goed plan komen, zodat er wel weer gewoon beheer kan plaatsvinden. Want dat is gewoon belangrijk. Het gaat ons er niet om elk reetje van de wereld te helpen. Alleen gewoon populatiebeheer, dat is voor ons belangrijk. En dan hou je het in toom en dan heb je ook minder problemen met schades. Maar voor dit seizoen komt zo'n plan te laat, want de reeën eten vooral de druivenknoppen op en die zitten nu aan de takken. Hier liggen 3 Britse militairen die na de bevrijding van Tolen omkwamen bij Sint-Annaland. Pas 7 jaar geleden werd hun verhaal bekend. Vandaag krijgen ze een monument. We wilden een monument maken omdat ze hier uiteindelijk, ze zijn hier gesneuveld. Ze betekenden iets voor het dorp. En het is een soort van dankbaarheid, een soort van blijven herinneren. Blijven herinneren dat ze daar op die plek gesneuveld zijn. Speciaal voor de onthulling zijn ook 16 nabestaanden uit Engeland en Schotland naar Sint-Annaland gekomen. Zij reden vanochtend de route die de 3 Britse militairen aflegden tijdens hun laatste patrouille, toen ze in een hinderlaag liepen van de Duitsers. I was 11 when the war broke out, so I was about 16 when he was killed. I remember that day very well. We never ever knew what happened to him. We never ever knew where he was actually buried. All we know was he was somewhere in Europe, and even our fathers didn't know. I've been here before with Harry, but it's very heartbreaking. Het monument op de Zeedijk doet de nabestaanden veel. I'm actually quite emotional with this. I'm really emotional that the Dutch people have honoured my uncle. I think it's marvellous that St Helena people for what they've done. I really do. We really appreciate it. No, I'm so overwhelmed with it. Thank you so much, and if I could tell the whole of Holland, thank you. Thank you for honouring our men. Een paar 100 Tibetaanse gebedsvlaggetjes wapperen sinds vanmiddag in Vlissingen. Op de vlaggen boodschappen van mensen aan de wereld. Vooral van kunstenaars, maar iedereen kon vlaggen komen maken. Wat is er precies te zien op uw vlaggetje nu? Een bloemetje en een bijtje. En ik ga er nog een tekst bij verzinnen, denk ik. En die moet gaan over een beetje menselijkheid in deze tijden van nood overal op de wereld en oorlog. De symboliek van Tibetaanse vlaggetjes is kracht, hoop, verbinding. En dat is ook een beetje wat we willen uitstralen. De vlaggetjes blijven 2 weken hangen om zo hun boodschap door de wind te laten verspreiden. Hoek nog altijd in de titelstrijd in de 3e divisie. Nog 4 wedstrijden te gaan. Vandaag speelt het tegen Kwik uit Den Haag. En dit is de beginfase. Kevin Hebbelink op Steve Schalkwijk. En dan is het binnen 6 minuten al 1-0 voor Hoek. Hier komt Schalkwijk opnieuw. Puntje 16 en binnen. En dan zit Hoek op rozen, want dan is het al heel snel 2-0.
Hoek krijgt daarna grote kansen op de 3-0, maar die blijft voor de rust uit. Dit is een goede bal van Hebbelink op Hagen. Goed het overzicht bewaard. En daar is het derde doelpunt en dus de hattrick van Steve Schalkwijk. En is de wedstrijd wel gespeeld. Hoek gaat geen fout maken tegen Kwik dat al gedegradeerd is uit de derde divisie. En het gaat alleen maar mooier worden op Sportpark Den Hoek. Dit is Hebbelink. 1-2'tje met Schalkwijk. Bij de tweede paal staat Silvio Hagen. 4-0. Hoek won dit seizoen al 3 keer eerder met 4-0. En is nu op weg naar de grootste overwinning van het seizoen. Want hier komt de bal opnieuw bij de tweede paal. En is het Steve Schalkwijk met zijn 4e van de middag. Zijn 25e doelpunt alweer van dit seizoen. Hier nog een klein smetje op de feestmiddag. Want Delannoy maakt een overtreding in het eigen 16 meter gebied. En is het Jaap Fischer van Kwik die de eretreffer maakt. Maar het slotstuk komt op naam van Arne van den Einde. De ingevallen middenvelder bepaalt de eindstand op 6-1. Nog 3 hele spannende weken en dan weten we of Hoek kampioen wordt van de derde divisie. Het was vandaag weer heerlijk zonnig met slechts wat sluierbewolking. Wel was het met 19 graden een stukje frisser dan de afgelopen dagen. Vanavond is er meer bewolking en dat is door de passage van een koufront. Het blijft echter wel droog. Achter dit koufront zitten weer opklaringen en het koelt daarbij vannacht af naar zo'n 9 à 10 graden. Morgen merken we duidelijk dat we in de koelere, zogenaamde polaire lucht zitten. Het wordt met een matige noordenwind dan nog maar 11 tot 13 graden en dat is vrij fris voor de tijd van het jaar. Het is overwegend bewolkt en er is lokaal kans op een lichte regenbui. Dan de vooruitzichten. Maandag wordt het half tot zwaar bewolkt met kans op wat lichte regen, al zal dat niet veel zijn. Dinsdag lijkt overwegend zonnig te worden en woensdag weer vrij bewolkt. In de vooruitzichten blijven we op een maximumtemperatuur steken van rond de 14 graden. Later in de week waarschijnlijk meer zon en weer licht oplopende temperaturen. En tot zover het Zeeuwse nieuws van vandaag. Zometeen ons weekoverzicht.